Welkom bij Klein. Ik heb hier echt een super mooie tv bij me van Samsung. Hij is curved. Hij is UHD. Nee, hij is niet gewoon UHD. Hij is S-UHD. En dat is wat bijzonders. Daarover later meer. Ik heb hier zo bij me de JS8500. En hij staat hier in 48 inch. Uiteraard is hij er ook in andere maten. Maar we hebben de 48 inch hier zo. Deze tv gaan we de komende dagen uitgebreid aan de tand voelen. Nou, laten we snel kijken. Laten we beginnen met wat Samsung allemaal meelevert bij deze JS8500. Meegeleverde accessoires zijn uiteraard, om te beginnen, die prachtige voet. Met aluminium effect. Mooi die boog die het toestel zelf ook heeft. Die volgt die voet ook. En het slimme daarin is dat ook de meegebogen soundbar van Samsung daar perfect overheen past. Dan heb je één mooi vloeiend geel gebogen soundbar op een gebogen voet. Bij een gebogen toestel. Subliem. Nou, de andere accessoires heb ik hier zo. Samsung levert die allemaal keurig mee in een accessoire doosje. En daarin zit uiteraard een voedingskabel, hè, om het toestel van stroom te voorzien. Een CI-houder, waar je dus je CI-kaartje met module van KPN, Ziggo, Kaiwee of met wie je ook kijkt, gewoon kan gebruiken in het toestel. Geen losse decoderkastjes meer. Ideaal. Batterijen voor de afstandsbedieningen en batterijen voor de smart afstandsbedieningen. De component adapter, de component kabel adapter. De analoog video adapter, analoge videorecorder of videocamera aan te sluiten. Die nieuwe prachtige smart afstandsbedieningen met pointerfunctie, met aanwijsfunctie. Mooi ook weer dat geborstelde aluminium effect. En hij is een stuk mooier afgewerkt dan die van de vorige generatie smart TV's van Samsung. Hij voelt lekker zwaar aan en je hebt echt het gevoel dat je goede kwaliteit in handen hebt. Wat natuurlijk ook zo is. Nou, dan hebben we daarbij ook natuurlijk nog de bekende Samsung kunststof knoppendoos. Ja, die gebruik je toch niet zo vaak. Die gebruik je misschien de eerste keer om de tv helemaal in te stellen. En vervolgens doe je alles met die mooie smart afstandsbediening. Nou, dan nog wat bijzonders. Deze televisie heeft zelf maar enkele aansluitingen. Want alle overige aansluitingen zitten op de One Connect box. Die gaat met één kabel naar de tv. Zodat wanneer je hem hebt hangen, je niet allemaal kabels van allemaal spelers en versterkers en weet ik gameconsoles allemaal naar de tv hebt lopen. Nee, dit kastje werk je weg. Daar gaat één kabel vanuit naar de tv. Eén dun kabelkolommetje, één dun gootje uitvrezen. En dan vervolgens gaat hier al je apparatuur op aangesloten worden. Ideaal en slim bedacht door Samsung. Nou, die One Connect box, de aansluitkabel daarvoor zit er uiteraard ook bij. En tot slot hebben we dan nog de spacers voor wanneer de tv op wil hangen aan de muur. Vier stuks leveren ze mee. Dit is wat Samsung meelevert wanneer je gaat voor deze JS8500. Nou, we gaan kijken naar de specificaties van deze Samsung JS8500. Nou, dan valt natuurlijk allereerst op dat het een curved paneel is. Hè. Het is een curved tv, een curved scherm. Dus je hebt die mooie boog, die mooie kromming erin zitten. Die ervoor zorgt dat je beeldweergave meer diepte biedt. Hè. Je hebt meer kijkervaring door dat gebogen scherm. Je hebt meer het gevoel dat je in het beeld gezogen wordt. Nou, dan gaan we natuurlijk snel kijken naar echt de kwaliteit van het beeld. Hè. Het is een UHD tv, S-UHD tv, geen gewone UHD tv. En een S-UHD tv heeft een aantal voordelen. Sowieso is het natuurlijk vier keer scherper dan normaal Full HD beeld. Hè. Dus je detaillering is subliem. De scherpte is ongekend. En misschien denk je nu, ja dat is leuk. Dat is met 4K materiaal, met Ultra HD materiaal. Maar hoe zit het met normaal materiaal? Nou, normaal materiaal kan door Samsung's UHD upscaler die erop zit, gewoon geupscaled worden. Oftewel, normaal beeld kan verbeterd worden, verscherpt worden, zodat je ook met normale uitzendingen, normale oude DVD's, gewoon kan schieten, kan genieten van die super mooie scherpte en super mooie extra details. Nou, dan natuurlijk het contrast, de zwartwaardes tegenover de heldere pieken van het beeld. Die kan de tv lokaal in zones met local dimming regelen. Hij heeft een peak illuminator, hij heeft precision black en hij heeft local dimming. Allemaal om eigenlijk wat je hier zo ziet, het contrast te verbeteren. Hè. Dat zwart, dat wordt echt inktzwart gemaakt en die heldere partijen die blijven mooi helder. En die worden zelfs nog een beetje extra opgelicht. Zo'n SUAD tv heeft gewoon echt veel meer helderheid en kan ook veel meer kleurgradaties weergeven. Dus het kleurenpaneel waarmee die werkt is veel uitgebreider door die nano crystal color techniek die erin zit. Nou, verder is het natuurlijk een 3D tv.
We hebben die local dimming, we hebben precision black, we hebben die, we hebben die peak illuminator. En we hebben natuurlijk de bekende quad-core processor aan boord. Nou, Smart TV, Netflix, uitzending gemist, RTO XL, alles zit erop. Maar ja, mag je natuurlijk wel verwachten van een tv van Samsung uit de Smart, uit de 8-serie. En we hebben natuurlijk de mogelijkheid om hem met spraak te kunnen bedienen. Maar je kan hem ook met gebaren bedienen wanneer je er een optionele camera op aansluit. Die zit niet ingebouwd, die zou je er nog bij kunnen kopen. En dan kun je hem dus ook met gebaren bedienen. Dus je hebt de afstandsbediening, de Smart afstandsbediening, gebaren en spraak. Dus vier manieren om deze tv te laten doen wat u wilt. Nou, dan heeft u natuurlijk wifi aan boord, WIDI, MAL, DLNA. Allerlei toeters en bellen om draadloos allerlei content af te kunnen spelen. De tv heeft uiteraard alle codecs aan boord om HD en ook UHD materiaal af te kunnen spelen. Hij heeft de mogelijkheid om in alle gevallen via wifi, via die snelle processor, snel je content te laden. De processor is ontzettend snel die erin zit. Het is een hele snelle televisie. In de basis kies je voor de JS8500 door die mooie curve die erin zit. En natuurlijk die hoogst haalbare beeldkwaliteit die die JS-lijn heeft. Die S-UHD-tv's van Samsung. Had ik al gezegd dat hij 3D is? Volgens mij nog niet. Hij is uiteraard 3D. 3D met een curve geeft nog een keer extra diepte. Curved geeft al diepte. Wanneer je een 3D-tv hebt, wanneer je een 3D-film gaat kijken, geeft dat diepte. Maar wanneer je dat dan combineert met zo'n curve-tv, krijg je nog een keer extra diepte. Echt fenomenaal spektakel, die JS-tv. Voor wie is deze tv geschikt? Wie moet nou kijken naar zo'n JS8500? Nou, mensen die echt het neusje van de zalm willen. Die het allermooiste beeld willen. Die helemaal vooraan willen lopen in trend met de nieuwste technieken. En die gewoon ja, geen nadelen aan hun tv willen hebben. Die gaan voor zo'n JS model. Zo'n S-UHD tv van Samsung. Want je ziet het. Het mooiste beeld. Hoe lastig het contrast ook is, hoe groot de contrastverschillen zijn, hoe donker het zwart ook is, hoe helder de lichte partijen ook zijn. Deze tv blijft kaarsrecht overeind staan, geeft geen krimp. Curved is natuurlijk niet voor iedereen. Heel veel mensen vinden het heel mooi, maar er zijn ook nog steeds mensen die zoiets hebben van joh, doe mij maar lekker gewoon een platte tv. Nou, die mensen zou ik aanraden om eens even een paar minuten, een minuut of vijf, zes een keer op je gemak naar zo'n Samsung Curve TV te gaan kijken. En geloof me, als je daar rustig een paar minuten naar hebt gekeken, dan wordt als het ware dat kromme beeld voor je ogen, dat komt als het ware binnen. En je ziet eigenlijk niet meer dat die tv krom loopt, maar je hebt wel een bepaald diepte-effect in het beeld gekregen. En als je daarna naar een platte tv gaat kijken, dan mis je in één keer een stukje diepte wat zo'n Curve TV biedt. Dus ja, mensen die echt maximale beleving willen halen, die gaan voor zo'n curved tv. Nou, de mooiste kleuren, de mooiste contrasten, daar zorgt SUHD voor. Maar je hebt natuurlijk ook die spectaculaire scherpte die UHD in 4K biedt. Mensen die klaar willen zijn voor de toekomst, die gaan natuurlijk voor zo'n UHD tv. Die gaan niet nu nog een keer een HD tv kopen. En dan over een jaar, als UHD helemaal met volle bak door komt zetten, als alles UHD wordt aangeboden, dan nog een keer een UHD tv kopen. Nee, die kiezen nu in één keer voor zo'n SUHD tv. En daarmee zijn ze helemaal future proof. Door middel van die One Connect Box zijn ook de mensen die de tv willen gaan ophangen uitzonderlijk bediend. Want je hebt dus maar één kabeltje, onderuit je tv komen zo meteen achter een kabelgootje of weggevreesd keurig in de muur. En het ene kabeltje gaat naar die Connect Box en daar sluit je dan al je apparatuur op aan. Heel slim over nagedacht van Samsung. Nou, filmliefhebbers, 3D zit erop, maar er zit ook een speciale gaming mode op. Dus ook gamers die net even dat beetje extra willen, die net even die mooie beeldkwaliteit willen hebben, die gaan natuurlijk ook voor zo'n SUHD TV. En denk dan ook aan gamers die net hebben geïnvesteerd in die next gen game consoles, die next generation game consoles, de nieuwste spelcomputers. Dat gaat natuurlijk hand in hand qua beeldkwaliteit met zo'n prachtige Samsung SUHD TV. We hebben deze tv een paar dagen mogen proberen. We hebben meerdere films gekeken. We hebben expres op tv-uitzendingen gekeken. En die upscaler is lekker goed getest. We hebben in heldere ruimtes gekeken. Om te kijken of die helderheid nou echt zoveel scheelt. Hè, met die SUHD modellen en die normale UHD modellen. En we hebben natuurlijk in donkere ruimtes gekeken. Om die zwartwerking aan de bak te zien. Hè. Die local dimming die erop zit. Dat precision black. En die contrastverbeteraar die erop zit, dat extra brede kleurenspectrum van die SUHD modellen, dat allemaal werkend zien, dat wil je natuurlijk. En thuis wil je echt merken dat je een tv hebt die boven de rest uitsteekt. Nou, geloof me, die SUHD tv's,
Daarbij is dat zeker het geval. Sowieso word je natuurlijk weggeblazen door die scherpte. Want die beeldprocessor van Samsung die is echt super goed. Ze zijn gewoon echt de nummer 1. Maar in donkere ruimtes, die zwartwaardes, echt top. Mensen riepen vroeger nog wel eens, je moet een plasma hebben. Nou, dat is alweer een tijdje geleden. Plasma is er al een tijdje uit. Maar deze tv's die zijn beter dan plasma. Die zwartwaardes zijn zo ontzettend goed. Het zwart is zo inktzwart. En het wit is door die Peak Illuminator zo ontzettend helder. Dat die contrasten, dat kenden we vroeger gewoon niet. Dat is onvoorstelbaar hoe helder zo'n tv is. En ook in lichte ruimtes, waar een tv nog wel eens wat vlakker over wil komen. Omdat die moeite heeft om tegen het omgevingslicht op te boksen. Nou, SUHD-tv's hebben er geen problemen mee. Al staat de zon er vol op. Je kunt alles perfect zien in het beeld. Dus even smeuig als altijd. Dus zowel de filmliefhebber die s'avonds in een verduisterde ruimte zijn films gaat kijken. Als gewoon de casual kijker die overdag in een lichte woonkamer tv kijkt. Hebben beide met die SUHD-modellen het beste beeld in alle situaties. Als we moeten kijken naar eventuele nadelen. Ja, nadelen, dat is altijd lastig. Als je zo weggeblazen wordt door het beeld als bij die high-end modellen van Samsung, is het moeilijk om een eventueel nadeel te noemen. Wij konden hem in principe niet 1, 2, 3 ontdekken. Een kniezoor zou kunnen zeggen van ja, als je hem op wil hangen is een Curve TV niet zo mooi. Ja, dat is misschien smaak, hangt er vanaf waar je hem ophangt, hangt er vanaf wat voor beugel je gebruikt. En ik moet zeggen, als je hem hebt hangen, en zeker in combinatie met die mooie curved soundbar erbij, is het wel echt een plaatje om te zien hoor. Als mensen binnenkomen, hebben ze echt zoiets van, wauw, wat heb jij voor tv? En dan moet je hem even aanzetten, en dan willen ze wat beelden zien. En mensen vallen er gewoon van om, zo mooi als het is. Dus nadelen? Eigenlijk niet.